Goedemorgen, het is heerlijk. Ik ben in een bikini. Lekker keukentje. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag dinsdag en ik heb denk ik al 2 weken niet gevlogd. Soms heb je gewoon heel even zin, helemaal in deze tijd, om even in je eigen bubbel te zitten. En jullie maakt een hik bubbelgeluid. En dan is het maandag en dan denk ik, zal ik nu beginnen met vloggen? Nee, even geen zin in. Ik wil even gewoon alle technologie wegleggen. En dan doe ik het niet en dan is het op een gegeven moment alweer donderdag en dan denk ik, nu heeft het geen zin meer. Het is nu ook dinsdag, maar ik ga gewoon weer vol goede moed een nieuwe weekvlog doen. Ik heb er weer helemaal zin in. Ik heb me vandaag ook weer even opgemaakt. Ik heb allemaal vlekjes in mijn haar, omdat ik dan zonder hitte leuke waves erin krijg. En ik vind het ook gewoon wel op zich best leuk staan. Ik heb ook weer allemaal nieuwe oorbelletjes. Nou ja, allemaal 1 nieuwe van Overload. En hier heb ik wat dingetjes in. 1 gaatje is een beetje dicht aan het groeien. Dat is wel balen dat je nu niet naar de piercing shop kan om het even open te laten maken. Verder begin ik vandaag met een 2-daagse juice cleanse van Juice Brothers. Ik heb dat ooit eerder gedaan, maar toen had ik geen idee hoe het werkte en wat er allemaal op me af zou komen. En nu ben ik beter voorbereid. Je moet je namelijk eigenlijk al een paar dagen van tevoren en ook een paar dagen daarna echt goed verdiepen in wat je gaat doen en voorbereiden. Dus geen koffie, geen alcohol drinken, alleen natuurlijke producten eten. En dan kan je je lichaam alvast een beetje preppen. En het beste is natuurlijk om dat daarna ook te doen. Ik moet zeggen dat ik vandaag de koffie wel echt mis. Ik had er heel veel zin in, maar ik doe het niet. Ik heb 1 sapje nu al op en 1 shot. En dit is wat ik dan nu voor de rest van de dag heb. Als ik nou heel erg slap word, dan ga ik gewoon een bouillonsoepje eten of iets heel licht zoals wat gestoomde groenten of gestoomde vis of zo. Ik ben nooit van de hele extreme en harde regels of zo. Maar ik vind het gewoon fijn om even. Ik heb zoveel snacks gegeten en gefrituurde dingen en alcohol en alles. En ik voelde me helemaal niet meer chill. Dus ik dacht even een reset button om dan weer gezond een beetje verder te gaan. Hallo, hallo. Ik heb even thuis wat dingen gedaan en toen ben ik naar kantoor gegaan omdat ik een videocall had en even goed internet nodig had. En daar zit ik nu tussen heel veel dozen. Het kantoor is niet georganiseerd en ik heb ook eerlijk gezegd helemaal geen motivatie om ook nog het kantoor heel netjes te houden. Ik moet ook zeggen dat ik best wel zit met de kosten. We hebben best wel een duur kantoor, dus ik weet niet hoe lang we dit nog op deze manier kunnen en willen doen. Dat ze toch voor een tijdje naar iets kleiners moeten verhuizen. Dus dat. Vanmiddag voelde ik me even heel kwaad en gefrustreerd en down en niet relaxed. En moest ik even een beetje huilen. En een beetje, gewoon een beetje opgesloten en gefrustreerd over van alles. En toen dachten we, oké, we rijden even naar een beetje naar de natuur om even wat groen om ons heen te hebben, wat je altijd een stuk rustiger maakt. En nu gaan we even een wandelingetje maken in een rustig gebied. Even een beetje frisse lucht en uit de stad waar iedereen zo dicht op elkaar zit. Even uitwaaien. Wat heb ik aan? Mijn Favo regenjas van Munten. Natuurlijk mijn Parel Atelier case en mijn Saxbotsbroek. Zie je die? Een beetje. Zo mooi hier en dan is hier gewoon bijna niemand. Behalve dit schatje. Dit schatje. Goedemorgen. Ik ben met Jordi op kantoor. Zoals ik gisteren al zei in de vlog zijn we een mega check en een soort productieklus op Atelier aan het doen. Atelier is mijn tech accessories merkje met onder andere deze telefooncorden met parels eraan. En we zijn nu heel hard bezig met onze verzendingen uitbesteden naar een verzendwarenhuis. Daarvoor moet elk item gestickerd worden, gecheckt worden, geteld worden. Dus we hebben een soort
minifabriek in ons kantoor nu heel heftig. Maar vanavond moeten we het eerste deel in ieder geval wegbrengen. En zometeen hebben we een call met een winkel die misschien atelier wil gaan verkopen. Dus dat is heel cool. Daarover meer als het doorgaat. Dit is de huidige status. Oh my god, ik word hier ook zo onrustig van, al die dozen. Ik doe ateliers samen met Jordi, dus hij moet ook. Hij zit de hele dag zit hij lekker naar parelkoortjes te kijken. En in zijn handjes te hebben. En te tellen en weet ik veel wat. En he loves it. Jordi en ik zijn nu op weg naar de plek waar ons nieuwe webshopmagazijn plaats gaat vinden. We hebben een heleboel items bij ons. En die gaan we nu op een veilige manier natuurlijk daar neerzetten. Dit voelt echt als een hele grote stap en een hele mooie professionalisering, dus dat vind ik super cool. Dan hebben we zo meteen de verzending helemaal onder controle. Dan kunnen we weer door naar het volgende onderdeel. En zo bouwen we steeds wat uit en verbeteren we steeds. En doen we dat gewoon met zelf heel veel uren erin stoppen en heel veel liefde erin stoppen. En wordt het wel wat. De afspraak met de winkel die interesse heeft in atelier is ook goed gegaan. Dus dat is heel exciting. Het moet allemaal nog definitief worden, maar dat is wel echt onwijs cool. Ik ben heel trots en ik kan het nog niet helemaal bevatten, maar super gaaf. Goedemorgen, het is vandaag donderdag. Wow, mijn haar is lang aan het worden. Misschien laat ik het wel groeien. Een beetje deze lengte. Ik heb het voor de verandering weer eens een beetje gekruld. Een soort knakjes, waves erin gemaakt. Vanochtend ben ik met Jordi heel vroeg gaan wandelen. Dan is het heel rustig in het park, dus dat is heerlijk. En daarna hebben we een call gehad over atelier. En zometeen komen de mensen van Kwik foto's maken van mijn keuken voor in een nieuwsbrief. Dus ik heb het huis, nou ja, alleen de keuken, heel netjes opgeruimd en even iets moois aangetrokken. Het was een goede motivatie om even de boel schoon te maken en mezelf leuk aan te kleden. Benieuwd hoe het met jullie allemaal gaat. Gisteren is dus bekendgemaakt dat allerlei dingen van terrassen tot restaurants, theaters, etc. open gaan. Natuurlijk met allerlei voorzorgsmaatregelen, maar ik moest zelf even wennen aan die switch weer. Ik was eigenlijk nu net hieraan gewend. En ik dacht even van wow, hoe gaat het dan allemaal? Het wordt zo druk voor mijn gevoel. Ik moest even weer omschakelen. Benieuwd hoe dat bij jullie is gegaan. Dit heb ik aan. Een zwarte jurk van Arquette. Heel blij ben ik daarmee. Die zit gewoon heel erg lekker en heel mooi om je lichaam heen. Met lekker lange mouwen. En sandaaltjes die ik zelf ontwierp voor Frette La Bretonnière. En wat gouden sieraden. Oorbellen, ketting, ring. Dus simpel met een klein beetje kleur. Lekker keukentje. Zo blij mee. So pretty. Het mooiste vind ik misschien wel dat het meer lijkt op een soort Scandinavisch dressoir dan echt op een keuken. Super mooi subtiel blad. Met een klein beetje marmer feel, maar niet te veel. Dit heerlijke gouden accent. Een koeker is dit en een matching spoelbak. Een koffiehoekje. Koelkast. Ik ben er echt super blij mee. En dit hoekje ben ik eigenlijk steeds aan het veranderen. Wat hierop staat en de lijstjes. En dan verandert eigenlijk de hele look van de keuken meteen mee. Hier een zithoekje. Een Jordietje. Hallo. Het shooten ging goed. En daarna zijn Jordi en ik weer terug naar het magazijn geweest. Want we waren gisteren vergeten de enveloppen mee te nemen. Top! We zijn nu net thuis en we hebben allebei heel veel honger. Ik heb vandaag ook nog alleen sapjes gedronken. En wat fruit en groenten gegeten. En er is net een heel lekker Italiaans pakket als verrassing geleverd. Ook met lekkere verse groenten en kip. En ook wel lasagne bijvoorbeeld. Dus ik denk dat ik me toch gewoon nu op dit hele lekkere verse maaltje ga storten. Ik was natuurlijk eigenlijk maar 2 dagen de juicing aan het doen. Maar mijn plan was om even soep, salades en dat soort dingen te eten. Maar dit is zo lekker en vers. Dus dat ga ik nu toch een beetje eten. En dan drink ik geen wijn en hou ik het gewoon een beetje chill. Wat heb ik nu aan? Een oversized mannenjas van de
Uniqlo. Blauwe laarsjes van Topshop. Levi's jeans en een heel leuk topje van Fabien Chapeau. Dit is het topje met leuke trompetmouwtjes. Dit is het eerste gerecht. Een mini octopus salade. Cute! Dit is de gebruiksaanwijzing en waar het vandaan komt. Een hele lekkere Italiaanse trattoria. En een lekkere mini lasagne. Good morning world. Het is vandaag vrijdag en ik sta in een redelijk ontplofte keuken. Omdat Jordi, als een ware bakfluencer, een bananencake voor ons aan het bakken is. Bananenbrood. Niet de healthy variant die je nu helemaal in quarantaine ziet ontploffen. Maar een met chocolate chip en suiker. Maar ook met vegetarische boter. Hij is wel helemaal vegan, de cake. En hij ziet er zo lekker uit. Ik ben voor mezelf een havermoutje aan het maken. Even snel de appel snijden. Ik ben eigenlijk uit bed gesprongen en meteen gaan werken. En het is nu al 2:30. Nee, 3 uur al. Oh my god. Ik heb net als break gedoucht en eigenlijk pas ontbeten. Zo erg zat ik in focusmodus. Ik ben content aan het maken voor Atelier. Ik had net een call over het project met gemeente Amsterdam. Waar ik een tijd geleden voor was uitgenodigd bij de burgemeester. Thuis. Heel spannend en te gek. En ik ben nu Jordi's bananenbrood aan het proberen te weerstaan. Het is zo lekker. Echt nog beter dan ik had kunnen verwachten. Hij heeft het recept van Miljuschka gebruikt. Die weet natuurlijk wel hoe het hoort. Als het op lekkere baksels aankomt. Kijk dit. Jam. Hoe mooi deze bananen ook zouden bovenop nog, die stukjes. Ik duik nu in mijn minst favoriete onderwerp van het leven, boekhouding. Het houdt ook nooit op, ben ik bang. Boek nooit ophouden. leuk. Even een snelle thuiswerk outfit of the day is deze longsleeve van Provenza Schuller. Een pantalon van Reformation en mijn beerkies. Gewoon chill, comfortabel, maar toch aangekleed. We gaan nu even wat boodschappen halen voor het avondeten en een mini wandeling maken. Even wat frisse lucht. Daarvoor heb ik veel lagen aan, want het ziet er al best koud uit inmiddels. Het is al het einde van de dag en dan koelt het soms toch best wel af. Dus ik heb even een trui gedaan en deze camel coat. Met een chille zwarte legging. En natuurlijk mijn pareltelier met dubbele parelkoord. Even aan de wandel met mijn sigaretje. Dit is chill. Nu loop ik op de stoep en Jor op de weg. En dan hebben we minder lengteverschil. Woehoe. Is gewoon niemand op straat. Nul mensen zijn in Amsterdam. Nou ja, op sommige plekken dan. Thuis en Jordi heeft lekker een verse pompoenwortelsoep gemaakt als compensatie voor het bananenbrood. En we kijken Boer zoekt vrouw, wat toch wel een heerlijke guilty pleasure is. Kijken jullie dit ook of zijn jullie er helemaal klaar mee? Hoe denk je dat het voor haar? Tofu erop. Een hele goede morgen. Ik ben in een bikini, want het is heel lekker weer. Ik zit op het balkon en ik ga straks lekker met Jordi naar het park. En dan gaan we afspreken met mijn ouders en mijn broer. Gaan we denk ik even op afstand een koffietje met elkaar drinken buiten. Verder zie ik bijna geen mensen, maar hen heb ik af en toe gezien. Meestal één op één, maar nu zitten we dan met z'n vijven. Dit is heerlijk. Hey, schatje. Lekker op mijn crispy sheet handdoek tussen de manliefjes.
Goedemorgen. Het is zondag en ik hoopte dat het heel lekker zonnig zou zijn, maar dat is het vandaag niet. Ik ben zo gewend gewoon aan dit super lekkere weer dat ik ook gewoon echt het onterecht vind als het een dag niet lekker weer is. Ik heb een tuniek jurk aan in de allermooiste kleur roze als je het mij vraagt. Dit is dus mijn, misschien wel mijn lievelingskleur in de wereld. Dit wat harde, felle, maar toch ook... Ja, het is toch ook een beetje pastellerig, ik weet het niet. Het heeft iets jaren 80's, iets fuchsia's in zich. Ik vind het zo'n mooie kleur roze, ik ben dol op. En ik had een bestelling gedaan bij de buurtwinkel. Dat is een soort verzamelplek voor allerlei lokale producenten. Dus boeren en andere meer lokale winkeltjes, makers. Bijvoorbeeld Oatly zit er ook tussen. Of Brand en Levi die de worstjes maken. En ik vond dat een hele mooie manier om wel lokale mensen te supporten. En ook de hele lekkere verse producten te hebben. Alsof ik zelf op de markt heb gewandeld. Maar niet de supermarkt te belasten of zelf naar de markt te gaan. En het toch in huis te hebben. Dus ik vind het echt wel mooi om te zien dat er door deze gekke tijd ook dit soort initiatieven komen. En dat je, als je het kan missen, dus ook zoiets kan supporten door gewoon hele lekkere dingen in huis te halen die vers zijn. En dan hoef je de deur ook niet uit. Het is ook fijn om boodschappen op die manier voor iemand te doen. Eitjes, avocado, zalm, pesto, hele lekkere crackers. Tomaten die echt, oh, er zit zoveel smaak aan. Het is niet te geloven, zo lekker. Dus daar ga ik ze even wat mee maken. Ik maak ondertussen even een koffie voor mezelf in mijn koffiehoekje. Ik krijg best wel vaak vragen over dit apparaat. Dit is de Creatista van Nespresso. Ik heb hem al best wel een tijd en hij staat ook op kantoor. En voor mij is dit, ik ben geen koffiesnop, maar wel een koffieliefhebber. En voor mij is dit echt het perfecte apparaat. Ten eerste omdat het er gewoon geweldig mooi uitziet als een soort barista machine. Maar ook omdat je heel veel dingen zelf kunt tweaken. Dus hoeveel schuim je wil in je melk. Of hoe warm je de melk wil. Of hoe warm je de koffie wil. Of precies hoeveel water je wil in verhouding tot de bonen, zeg maar. Dus dat zijn dingen die voor mij... Ik vind het leuk om daarmee te spelen. Maar ik weet er misschien niet genoeg van om er heel erg in te duiken. Of heel veel tijd aan te besteden. Ik wil wel dat het gewoon makkelijk is. Eén druk op de knop, zeg maar. En er komen gewoon hele lekkere koffies uit. Ik drink altijd een cappuccino, bijna altijd. Dus voor mij is een apparaat dat ook melk goed opschuimt en dat heel lekker maakt het allerbelangrijkste. En de capsules die ik vaak gebruik zijn ook specifiek gemaakt om met melk te drinken. Dat zijn onder andere deze. Een hele mooie soort ombre designs. Dit is niet een gesponsord iets, maar ik krijg vaak de vraag of ik blij ben met de machine of wat ik heb of ik hem fijn vind. Dus ik dacht, ik vertel er even wat meer over, dan is die vraag ook weer beantwoord. Ik moet eigenlijk wat werk doen, maar ik kan me er niet toe zetten. Ik heb er geen zin in. En in plaats daarvan ga ik dan altijd zoeken naar iets anders wat misschien beter is om te doen. Dat gaat denk ik een ander klusje worden wat ik de hele tijd uitstel. Namelijk de kledingkamer opruimen. Ik heb één kleine slaapkamer en dat is de kastenkamer. En toen deze hele situatie begon is Jordi eigenlijk meteen bij mij komen wonen. Maar we hebben nooit de tijd genomen om mijn huis daarvoor zeg maar op te ruimen. Spullen op te bergen in zijn berging of... weg te doen of dat soort dingen. We hebben gewoon alles van twee mensen in mijn appartement gegooid. En dan liep me naar omgekeken. En als resultaat is het nu ontploft. Ik durf het bijna niet te laten zien. Maar ik doe het toch. En in het proces ga ik denk ik beginnen bij mijn kledingkast. Omdat jullie dat volgens mij ook altijd wel leuk vinden om te zien. En dan ga ik meteen ook even selecties maken van... wat heb ik al een hele tijd niet aangehad? Wat kan ik misschien doneren of verkopen? Wat gaat voor de winter in de opslag? That kind of stuff. Hier een hoekje in de slaapkamer. Het kleine kamertje. Helemaal top. Oh, dit is toch vreselijk. Allemaal jassen van Jordi. Onze nieuwe stofzuiger. Horrible.
Ik denk dat ik begin gewoon van links naar rechts en dan van onder naar boven. Dit gaat echt uren duren, jongens. Hou je vast. Oké, ik begin bij dit stuk. Neem je even mee. Ik begin bij dit stuk van de kast. Waar al mijn jurken hangen. Oh, valt meteen iets uit. Top, mijn bikinis. Ik hang alle blouses bij elkaar en dan rokken, jurken, dus per categorie alles bij elkaar. Deze nog wel heel blij mee. Ik twijfel een beetje over deze top van Another Stories. Ga ik die nog dragen? Ja, ik vind hem eigenlijk wel heel mooi. Nee, die ga ik denk ik nog wel dragen, dus die hou ik. Op dit moment hangt eigenlijk alles door elkaar. En waar ik naartoe wil is dat ik een soort van de special occasion kledingstukken, zoals bijvoorbeeld deze super mooie rotate jurk, die ik misschien 2 keer per jaar draag, dat die ergens anders komen te liggen. Of dat ik die bijvoorbeeld vacuüm verpak. Ik heb die zakken gekocht van de HEMA, waar je dan met stofzuiger alle lucht uithaalt, zodat je veel smaller kunt stapelen. En dat maakt het gewoon een heleboel overzichtelijker. Want als je dan je kast opent, heb je gewoon dingen die je op dat moment aan wil. En niet ook bijvoorbeeld glitterjurken en pakken en dat soort dingen. Waardoor je eigenlijk niet goed ziet wat je dagelijkse garderobe nou is. Dus die dingen moeten er allemaal uit. Deze super mooie Fabienne Chapeau Maxi wil ik wel graag houden. Die gaat eruit. Deze rotate ook. Ik ga dit allemaal even op het bed leggen. In dit soort jurken leef ik echt in de zomer. Deze is van Rixo. Dat is ook denk ik wel mijn favoriete merk. Wat dat soort jurken betreft. Het is een midi jurk. Nou ja, bijna maxi wel voor mijn lengte. Met een beetje een V-hals décolleté en korte mouwen die wel iets langer zijn, dus die tot hier vallen, wat heel flatteus is, net boven de elleboog. Mooi flowy, vrouwelijk en ook nog wel volwassen omdat die zwart is en een hele subtiele print heeft. En hier zit nog een soort knoopdetail. Love it. Ik ga denk ik even alles sorteren op wat zijn mijn ultieme lievelingsitems en over welke dingen twijfel ik. Zo ga ik het aanpakken. Ik denk dat het ook wel per persoon verschilt wat voor jou een everyday item is. Dit is bijvoorbeeld een zijdeachtige jurk, lange jurk met een print. Die je heel chic zou kunnen dragen. Dit is bijvoorbeeld iets wat perfect is als je naar een bruiloft gaat of zo. Maar ik vind het ook tof om deze juist met gewoon een knotje, weinig make-up, mooie gouden oorbelletjes en sneakers bijvoorbeeld. Of Birkenstocks of zo te dragen. En een beetje Scandinavische afstyling te doen. En dan wordt hij opeens een stuk nonchalanter. Dus dan kan hij ook makkelijk op een gewone doordeweekse dag. Dus die mag in de kast blijven hangen. Omdat ik me er gewoon heel goed in voel. En hij elke dag in principe zou kunnen als het weer het toelaat. Dit is dan bijvoorbeeld een item met zo'n diep décolleté dat het niet voor elke dag geschikt is. Ik denk dat ik deze op mijn verjaardag weer eens aantrek. Maar die mag eigenlijk ook bij de special occasions. Dus hier hang ik even wat twijfelitems en wat special occasion items. Die hang ik hier aan de deur. Spijkerpak vind ik gewoon heel nice en zo'n overal draag ik heel graag. Dus die doe ik even goed dicht en hang ik hem terug. Achterin, denk ik. Ja. Top. Nog zo'n klassieke uit mijn kast. Deze maxi jurk van Gunny. Wat ik net zei over die bruine jurk gaat ook op voor een top zoals deze. Een zwarte blouse met grote pofmouwen. Die ik eigenlijk even zou moeten stomen voordat hij terug de kast in gaat. Dit kan heel chic met een bepaalde, met een pantalon en
grote oorbellen en hakken. Maar ik kan ook heel casual op een vintage Levi's met sandaaltjes. Dus die mag ook bij de everyday stapel, hoewel het dus wel een meer dressy item is. Nu heb ik deze truitjes opgevouwen. Daar 3 truien. De rest heb ik voor de winterstapel weggelegd. En nu ben ik al mijn lades aan het doen. Accessoires en t-shirts. Sokken en panties. Ondergoed en dit is de sportla. Ik heb nu mijn rokken opgevouwen. Pantalons. Jeans. En hier staan wat schoenen. Ik heb een heleboel bike shorts. Van die korte broekjes. Om in te sporten of gewoon als onderdeel van de outfit. En die wil ik eigenlijk in een... Ik vouw alles zo plat dat ik het zo rechtop neer kan zetten. En die wil ik dan in een schoenendoos allemaal op een rijtje zetten. Zodat ze ook op hun plek blijven. Dus ik vouw ze dubbel. Nog een keer dubbel. En dan nog een keer. Zodat het een recht smal pakketje is. Als je een mooie schoenendoos hebt, is het altijd top om die te bewaren. Want het komt heel vaak van pas tijdens het organiseren van je kast. En dan hoef je niet zoveel opbergbakjes te kopen. Dit is een mooie, simpele witte doos van Arket. En de bike shorts passen daar precies in. Dus die ga ik nu netjes rechtop zetten. Zo ziet de slaapkamer er nu uit. Wat dingen die weggaan. Wat eventkleding en wat winterkleding. Ik sta echt vol in mijn housewife element vandaag. Want ik ben nu aan het koken. Ik maak een hele lekkere pasta van Jamie Oliver die ik van Nicole heb geleerd. Waar ik net een aubergine helemaal voor in stukjes heb gesneden. Ongeveer reepjes van 1 centimeter maak je. En die hak je dan weer in blokjes. Dan bak je die even aan. Doe je er knoflook bij en... ui. En ik heb net een blik gepelde tomaten er doorheen gedaan. Dat ga ik nu, oh, het staat iets te hoog. Ga ik nu even door elkaar rollen. Dit is echt super lekker. Heel veel groenten. Dus nu ruikt nu al zo ontzettend lekker. Ik doe nu nog een beetje verse chilipeper bij en wat verse basilicum. Dan roer ik er straks nog een beetje plantaardige kokosolie doorheen en rasp ik er parmezaan overheen. Dat is hem. Oh nee, nee, nee. Het lekkerste is dat ik een buffelmozzarella heb. Ook van die buurtwinkel. En die scheur je soort van in stukjes en die roer je er doorheen. Crazy lekker. Tadaa! Veel basilicum en wat mozzarella. Die moeten er nu heel snel doorheen roeren zodat het een beetje gaat smelten. Super lekker! Ik ga de vlog hierbij even afsluiten, want ik zit alweer in een nieuwe vlog. Die komt vrijdag online, over een week. En daarin maakt dit schatje ook een appearance. Hallo! Dankjewel voor het kijken en tot in de volgende!